Wanneer je eens komt aan de haven, dan staan daar de vissers bijeen. De mannen nog overgebleven, uit jaren zo heel lang geleden. Ze praten nog steeds over vroeger, de jaren van hun Zuiderzee. Die zeeman en soms wel eens droevig, om wat hij met hun vrienden deed. De Zuiderzee, na vele levens. De Zuiderzee, gaat veel terug. De vissers